Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierdaai Partners Vermogensbeheer. Welkom bij een nieuw Cambuurjournaal. De Leeuwers spelen op snuntemiddag de uitwedstrijd in Top Os. En dus in dit Cambuurjournaal een voorbeschouwing op die wedstrijd. Cambuur dat deze week op de training opschrikt werd door een slim blessuregeval. Stanley Akkoy, middenvelder, rekken op 10 zwier blessure, maar mijn brancard naar de zijkant. Hij komt dit seizoen net meer in actie. En ik krijg van tevoren naar mijn praat, want hij wil vorige week hier dan wat les van boven mee, hij heeft net invallen. Ja, hier was zelf graag wel, maar ik hem uitlijn. Ik zei, jongen, maar het komt aan wel. Het is krijg zo'n lied bijken, hè. Kan op zij spelen, kan op alle middenveldposities spelen. En het is bovendien een maat van al die jongens hier. Ja, hij komt in duel met Alex Bangura, zijn eigen kameraad. En hij bloedt wat hing in het veld, drukkertje van achter. Ja, en die rent een verschrikkelijk zware knieblessure op. Het was echt een verschrikkelijk moment, manche razen. Dus dat was niet één keer de hele training hoor. Dat was echt kloten, zeg. Ik ben verplicht aan hem dat we die wedstrijd winnen. Hè. Hij weer er dichtbij, je hebt echt bij die groep. Het is een mooie voetbal, een mooie loop. En van de weekend hij heeft zo'n mooie loop aan de bal. Maar ja, nou rent er even net op krukken. Tjenoer het blessuregeval van Akkoy stiet dat de ziekenboeg wel weer wat leeg rent. Erik Schouten is waarom, Alex Bangura is waarom. En datzelfde geldt voor Kellyan van de Kaap. Voor hem kwam belangstelling deze week. Belangstelling vanuit Israël. Maccabi Netanya, dat Raymond Attenveld de coach is, zou hem hebben willen. Wat ik gehoord heb is dat er inderdaad interesse is. En hoe serieus het is, dan kan je beter mijn zaakwaarnemer vragen, want ik hou me daar niet echt mee bezig. Kijk, we hebben morgen gewoon een wedstrijd, dus ik focus op die wedstrijd. Maar zoals op de media staat, er is inderdaad is er interesse. Dus. Hoe sta je er tegenover? Is dat iets wat jou wel wat lijkt? Nou, dat kan ik niet zo 1, 2, 3 zeggen. Kijk, het is natuurlijk het is mooi als het echt heel serieus is. Het is geen schande natuurlijk. Het is gewoon hartstikke mooi. Alleen, ja, Cambuur is een mooie club. Het is geen schande ook om bij Cambuur te voetballen. Dus nee, ik maak me niet druk. Verleden weken spelen Cambuurtje een morgen van verdierenis bij Go Ahead Eagles. En hetzelfde zou wel eens barren kennen in Top Os. Wat verwacht het trainer Henk de Jong van de Tjinstander? Nou, het is hetzelfde dan, maar ik zou Top Os, ik was aanvallen. Hè? Dus verdedigen, maar ik was aanvallen. Een verschillend systeem, dus daar ben we mee bezig geweest. Maar het gaat erom dat we de momenten, het zou vorige week, standaard situatie, dat we die goed voor elkaar hebben. Want dat is eigenlijk de kansen die tegenstanders krijgen. En letter kennen ze country. Maar daarvoor net. En dan komen ze eigenlijk net bij de goal. Dus dat mag volgen. Cambuur had deze zomer de selectie voor een grutpad intact houden. Er zijn een aantal spelers bijkwamen waarvan er maar één in de basis zit. Dat is Jasper Ter Heide. Met hem zullen we waarom op zijn eerste man in Ljouwert. En die is vonden in de persoon van Jasper Ter Heide van Jong Ajax. Hij tekent een contract in Ljouwert dat hem voor 2 seizoenen naar een Cambuur bindt. Het is natuurlijk wel wat anders dan bij Ajax, maar ik ben er zeker aan gewend en ik heb het hier echt naar mijn zin. Die jongens zijn ook echt top en ik ben goed opgevangen. Ik ben gewoon een van de jongens nu en ik voel me wel thuis. Ja, mijn vader is Koreaans, die is geadopteerd toen hij 4 of 3 was. Toen kwam hij naar Nederland en mijn moeder is half Indonesisch, half Nederlands, dus ik ben mixie. Dit is Koreaans, voor respect. Ik kan zelf geen Koreaans, maar mijn vader en mijn zusje die hebben les genomen in het Koreaans. Dus ik heb even goed gevraagd voordat er wat anders op stond. Ik woon midden in het centrum, dus dat is mooi. Vlakbij is hier echt 5 minuutjes vandaan en kan ik op de fiets soms. Als het lekker weer is, dan zoals nu, heerlijk. Ik vind het heel gezellig, heel leuk, leuke stad. Het is best druk, veel mensen. En de avond is het ook nog een beetje luidruchtig, dus er is altijd wel leven. En vind ik wel gezellig. Ja. Er is altijd wat te doen. Bij Jong Ajax heb je niet echt het gevoel dat je als team ergens voor speelt.
Want je speelt en traint eigenlijk in dienst van het eerste. En het eerste daar is leidend, dus als het eerste spelers nodig heeft, dan gaan die naar het eerste. En dan train jij bijvoorbeeld nog maar met een groepje van 6 of 7. En hier voel je gewoon, je voetbalt en traint ergens voor. En dat wil je met z'n allen bereiken. En dat heb je bij Jong Ajax. Dat is wel Jong Ajax natuurlijk. Dan heb je dat niet echt. Voel je hier ook heel extreem die druk van het moet dit jaar, we moeten promoveren? Nee, ik voel niet echt die druk. Ik denk wel dat veel mensen denken en hopen natuurlijk en verwachten. Maar ja, ze zijn hier wel heel nuchter, vind ik eigenlijk. En bij Ajax is al lang gezegd van wij moeten. Maar dat spreekt ze hier niet echt zo uit. Na 3 speelronden is dit de stand in de keukenkampioen-divisie. NAC Breda is de enige ploeg met een 100% score, 9 punten uit 3 wedstrijden. Cambuur vinden we waarom op het 4e plak. Door de nederlaag in de Go Ahead Eagles staan de Ljouters met 6 punten uit 3 wedstrijden, dus 4e. De tegenstander Top Os, ja, die vinden we een heel stuk leger. Die staan namelijk laatste. Want zo via dit Cambuurjournaal. Morgen ben we de weg met een nieuw Cambuurjournaal. Dan met een wereldwijdige geervetting van de wedstrijd. Die het Cambuur speelt in Top Os. Graag onmoon. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.